Deze wedstrijd wordt mede mogelijk gemaakt door FedEx, sponsor van de UEFA Champions League. Oude vrienden. Ancelotti voor de 8e keer in de halve finale. Net zoveel als Mourinho. En Guardiola 9 keer in de halve finale nu. Guardiola heeft een geweldige lijst tegen Real Madrid. 11 keer gewonnen, 4 keer gelijk, 4 keer verloren. Maar sinds hij bij Barcelona vertrokken is, heeft hij maar 2 keer gewonnen en ook 2 keer verloren. Manchester City, Real Madrid. Halve finale Champions League. Seizoen 21-22. Het is 26 april. We zijn in het City of Manchester Stadium. Op avontuur en daar zit hij er al in. Kevin De Bruyne. 1 minuut 33. De Bruyne speelt de laatste weken zo goed. Duikt overal op waar het gevaarlijk is. Ik moet het even nakijken, maar volgens mij is het 1 minuut 33, 1 minuut 34. Dat de Real al achter staat met 1-0 door Kevin De Bruyne. En door dat avontuurlijke optreden van Mahrez. Nee, op de lijn. Kroos. Militao. Geduwd. Benzema. Rodrigo was nog niet op snelheid. Dit pakt nog aardig uit. Gabriel Jesus. Bal is uit. De Bruyne. En 2-0. Gabriel Jesus. Even naar huis bellen. 4 tegen Watford. 1 assist. En nu om te beginnen 1 tegen Real Madrid. Het is 2-0 na goed 10 minuten. En weer Kevin De Bruyne. Foden heeft... Nou. Schitterende techniek. Briljant. Een van die 2 in de selectie uit eigen jeugd. Die andere is Palmer. Nog maar 19. Vinicius terug naar Benzema. Net te hoog voor Stones. Foden. Laatste Champions League wedstrijd die ze hier verloor. Oh. Maar. Leg terug op Mendy. En bijna. Maar buitenspel. Een eigen doelpunt. Mahrez. 3 tegen 3. Mahrez. Nee, zei net. Terwijl de helft van het stadion denkt, die zit erin. En Guardiola. Dat zit er een beetje mee. Van Gaal zit die bal van De Bruyne gaan. Foden! 2 enorme kansen op 3-0. De ene eigenlijk verprutst door Mahrez. Die loopt daar rechts in beeld. Benzema. Dit is net zo'n voorzet als van De Bruyne. Alleen toen ging hij erin. Van Mahrez naar De Bruyne. En Alaba kopte naast. Maar er zijn geen opties om die bal naar voren te spelen. Mendy. Benzema. En een geweldige goal. Die zat eraan te komen. Want City is zo slordig achterin.
En dit is zijn 13e in de Champions League. En zijn 8e in de knock-out fase. Het kan niet anders.